Jij bent verbaasd met je tip over mode, want ik weet dat het zo gemakkelijk is, zelfs voor mij, om te begrijpen waar ik op moet letten. Dan heb ik wel de vraag, ik heb toch wel vaak moeite met het kiezen van de goede jeans. En dan denk ik hem gevonden te hebben, kom ik thuis en dan denk ik toch, ja, nee, Het is het weer niet. net niet. Nee. Weet je? En net niet is heel erg gewoon. fout, hè? Dus Ja. de perfecte jeans. Ja, jeans zijn er natuurlijk in vele soorten en maten. En ik heb alvast mijn best gedaan om daar met een kort filmpje al wat tekst en uitleg te geven. Want ja, zien dragen doet dragen, maar met een filmpje erbij wordt het voor iedereen denk ik ook meteen wat duidelijker. Bijna iedere Nederlander heeft wel een spijkerbroek in zijn kast liggen. En als je dan op Google gaat zoeken, zie je dat het meest gezochte zoekwoord is de perfecte jeans. Ja, en bestaat nou die perfecte jeans? Ja, ik weet het niet. Het enige wat ik jullie wel kan meegeven is een aantal tips om op te letten als je een fijne spijkerbroek gaat kopen. Nou ja, allereerst natuurlijk heb je heel veel verschillende modellen. Van een skinny model. Een skinny model, dat is een model wat heel strak aan het been zit. Tot een straight model. Een straight model is een recht model. Loopt dus vanaf het bovenbeen recht. Dan heb je bijvoorbeeld een boyfriend model of een non-fit noemen ze dat ook wel. Die heeft een verlenging in het kruis. En je kan ook kiezen voor een flare. En de tip die ik in ieder geval kan geven is als jij vol van boven bent en slank van beneden, kies dan juist net niet voor een skinny. Want daarmee accentueer je het flinkere gedeelte aan de bovenkant. En dan krijg je nog meer eigenlijk dat wortelfiguur. Dat is wat je niet wil. Anderzijds, bij flinke bovenbenen, let dan ook op met een flare. Want anders krijg je een heel recht been. En dat is ook niet wat we willen. Kies dan eerder voor een straight of voor een boyfriend als je wat flinker bent van boven. Dan is het natuurlijk net als bij een witte of een zwarte broek. Wil je dat een broek afkleedt, kies dan voor een donkere wassing. Hoe donkerder de wassing, is net als met zwart, hoe meer het afkleedt. En dan zie je natuurlijk altijd van die gebleekte plekken op broeken. En je ziet deze plekken, dat noemen we ook wel snorharen. En die gebleekte plekken die worden heel bewust stonewashed in zo'n broek gemaakt. En die worden zo gemaakt zodat het eigenlijk het been vorm geeft. Dus dat je een mooiere, rondere vorm van het been krijgt. Let wel op, want je wil natuurlijk wel dat die ronde vorm op de juiste plek zit. Met name als het gaat om de bibs. Als je op de bibs een lichte plek hebt, moet die lichte plek precies daar zitten dat hij dus de billen lift. En niet dat je een nog flinkere bibs erin krijgt. Op de bibs zitten verschillende zakken. De meeste dames, maar ook heren, hebben toch wel last dat de billetjes wat lager hangen. Ja, daarom willen we tegenwoordig allemaal een biltraining of een billift. Nou, als je oplet dat die zakken van de broek dus net even iets hoger op de bibs zitten en iets meer bij elkaar naar het midden, dan krijgt de bibs een iets rondere vorm. Dan hebben ze nog iets nieuws in de jeans. Dat gaat over de stretch. Van vroeger uit is jeans gewoon eigenlijk een katoenen broek. Een katoenen broek zonder stretch, dus zonder rek. Want het is een werkbroek, dus hij moet heel stevig zijn. Tegenwoordig kiezen we toch echt voor comfort. Dus heel veel broeken hebben stretch erin zitten. En stretch kun je naar verschillende kanten hebben. Stretch kan naar één kant gaan, maar ook naar twee kanten. Nou, hoe meer kanten de stretch gaat, hoe comfortabeler het is. Net als een elastiek. Alleen wat vaak het nadeel is, wat veel mensen ook zeggen, is ja, mijn broek wijdt uit of ik krijg knieën in mijn broek. Zeg maar van die bultjes, wat er niet meer in gaat. Let dan eens op naar de hoeveelheid stretch in de broek, dat die niet meer is dan ongeveer een 5%. En let eens op of het een reform stretch is. Reform stretch is een heel nieuw materiaal en dat ziet er eigenlijk, als je daar de microscoop op houdt, ziet dat eruit als een spinnenweb. En net als een spinnenweb zit daar vering in. Dus het spinnenweb gaat uit. Als de vlieg gevangen wordt, gaat de vlieg weg, gaat het spinnenweb ook weer in. Dat is reform stretch. En dat is gewoon hartstikke mooi bij spijkerbroeken. Dan gaan we natuurlijk ook nog naar de bovenkant. Ik weet niet of jullie er al van gehoord hebben, maar in het modebeeld zie je steeds vaker de mom jeans. Een mom jeans komt uit Amerika en is een hoger zittende broek, die echt vaak tot naar de taille gaat, waar dan alles in past. Hartstikke leuk bedacht, want als je gaat zitten krijg je ook geen bouwvakkersdecolleté, zoals we dat heel netjes zeggen. Alleen het kleedt niet af. Bij die mooie, dunne, slanke meiden en heren ziet het er fantastisch uit. Maar goed, als je toch een beetje een
Bourgondische levensstijl hebt, kan ik hem niet aanraden. Waarom niet? Alles zit er netjes in, maar het accentueert niet de juiste plaatsen. Het is juist alsof je dan een zwembandje krijgt. Wat moet je dan wel doen? Let erop of een broek rond gesneden is. En rond gesneden, dat betekent dat hij aan de voorkant wat lager is, maar aan de achterkant dus net even iets hoger. En door het rond gesneden is als je gaat zitten, heb je nog netjes altijd het bibsje bedekt en de voorkant is mooi laag, zodat het net op het buikje zit en dat er niks overheen komt. En daar hebben ze tegenwoordig nog veel meer mooie dingen op. Dubbele knoopjes of een breder bandje en zelfs een extra knoopje aan de binnenkant. Nou, en de laatste tip is om je been te verlengen. Ik ga het even laten zien aan de hand van 2 spijkerbroeken. Dit zijn 2 verschillende spijkerbroeken, waarbij dit een hele normale stoere jeans is. En dan zie je dat hier de bekende beennaad aan de binnenkant zit. Dus echt zoals een ouderwetse jeans het heeft. En aan de andere kant zit geen naad. Wanneer we naar de nieuwere modellen kijken, hebben ze, ik zal het even laten zien, deze naad naar de buitenkant gebracht. En dat doen ze met een hele speciale reden. Want als je deze naad naar de buitenkant brengt, dan krijg je hier een klein beetje een lichter randje. En doordat je die lijn langs je been krijgt, verlengt dat het been en kleedt dat ook meer af. En dan erbij zit dat hier aan de binnenkant ook nog eens veel lekkerder. Nou, ik hoop dat jullie wat gehad hebben aan de tips. En wie weet vind jij zelf de volgende keer de perfecte jeans. Nou, Natalia, hij kleedt af, hij lift je billen en hij zit lekker. Nou, niks voor een toe te Ja, heb je hem gevonden, de ideale jeans? Eindelijk is hij weer uit de mode. Als je hem even weer aan het dragen bent, toch? Of valt dat wel mee? Nee, dat valt wel mee. Oké, Dat gelukkig. valt wel mee. We hadden het eventjes voor de uitzending nog erover, hè, dat de meeste trends doen er 7 jaar over. Weet je, eerst moet het eens opkomen, dan wordt het een trend en dan sluit het af. Dus nou ja, als je 7 jaar die broek draagt, Oh ja, nee dan. Ja, maar het geld is al jeans. Ik opgeleverd. bedoel, de jeans gaat toch al heel Goed, erg lang ja, mee. eigenlijk wel. Altijd goed, Ja. toch? Ja, eigenlijk altijd goed. Ja. Gelukkig wel. Ja. Dankjewel, Natalia.